75 dansers in een leeftijd van 8 tot 68 jaar verrassen het publiek met een flashmob Dance de War is Over. Dit is de laatste dansuitvoering onder de vlag van Stichting Welzijn West-Vlaanderen. Met deze flashmob vieren zij ook de doorstart met een nieuwe dansafdeling onder de naam Balletschool Anita Bekes. Maar ook zetten zij zich in voor geld in te zamelen in Syrië voor Save the Children. Waarom wordt er niet meer gebruik gemaakt van een dansvloer? In de hoekzak was een houten vloer en die splinterde heel erg en die was glad. Dus daar konden wij niet op dansen. En de locatie waar wij nu gaan dansen, daar ligt een vloer die niet splintert en die stroef en glad genoeg is waar we wel uit de voeten kunnen. Wat vindt u ervan om niet meer onder het paraplu te wijken van Stichting Welzijn? Ja, dat is natuurlijk heel jammer, want ik heb nu 18 jaar daar gewerkt en toch heel veel opgebouwd. Ook altijd fijn daar kunnen werken. Maar ja, het is niet anders. En je moet meegaan in de golven van het leven. En dat betekent voor ons dat wij particulier doorstarten. En wanneer begint de doorstart van de balletschool? Dat begint op 26 augustus. Dan zijn er op maandagavond, middagavond weer lessen. En op vrijdag. Dus wij starten na de schoolvakantie van de basisscholen. Hoe heb jij het ervaren op de dansschool? Nou, ik heb zelf altijd hier dan al gedanst vanaf dat ik 4 was en ik heb het eigenlijk altijd heel erg naar mijn zin gehad. Alles was altijd goed geregeld, al in de laatste jaren waren de leerlingenvoorstellingen niet meer. Dat is wel jammer, want dat was altijd iets waar iedereen altijd naartoe leefde. Dus ja, nu stopt het hier, maar we gaan gelukkig door op van Balletschool Anita Bekes. Dus dat is wel heel goed en daar hebben we ons ook heel erg voor ingezet. En ik ben heel blij dat het doorgaat, want als het hier zou stoppen, dan is er hier niks meer. Dan moet je of naar Terneuzen of je moet naar België en dat zou gewoon hartstikke zonde zijn. Dus het is heel goed dat het doorgaat en ik ben heel blij.